Jongen, lietse jongen, roep me waarom. Het steken zien van de haardvoorstellingen van dit culturele hier. Dat past goed, want Hettinga wie een van de groenlezers van culturele haardstad. Ik vind het een heel mooi project. En ik vind het heel mooi dat dat dus heute daarin een rol krijgt in het culturele haardstadprogramma. De band komt in de kunde met een voor haar onbekende periode uit het leven van Tjebbe Hettinga. Ik verwacht je dat het heel bijzonder wordt voor u. Misschien wat voor u luidt het gevoelig. Er zit emotie achter natuurlijk, omdat het om ons hart gaat. En wij kennen verhalen soms wat sterker verhalen van Tjebbe's jeugd. En misschien zullen we die ook weer waarom komende vreed in het warp. Burgwaters hadden voorstelling omheermen. Van de 300 inwoners zijn er 150 belutsen bij Sjen in het Sjuster. We hebben nou zien dat we met z'n allen een heel soort kennen. En wat ik heel mooi is dat een heel soort creatief talent naar boven komt is. En dat alle verenigingen gewerken. Een van die vrijwilligers is Corrie Gerritsma. Wij hebben met een aantal dames een soort schilderijen gemaakt die je kunt voelen. Dus het is niet kijken, maar het betasten en het ruiken. Dus de zintuigen worden anders gebruikt. Want ja, Tjebbe die kon niet meer zien. Jongen, lietse jongen, roep me waarom. Het is een eerbetoon aan ons hart als persoon. Het uitgangspunt is het waar bij die waai komt. De titel zit erin, is het zicht dat hij hier, of het slechte zicht dat hij hier. Dus in een bepaalde manier is het een passend eerbetoon, maar dan als persoon. In Burgwart zelfs gaat het licht tijdens de voorstelling uit.